Hoi, mijn naam is Paula en leuk dat je kijkt naar Boeien. Ik sta hier voor het Limburgs Museum, waar de verhalen uit en over Limburg verzameld worden. In het Limburgs Museum maak je een reis door de tijd van de Neandertalers tot nu. Maar wat boeit het eigenlijk dat we weten hoe de Neandertalers eruit zagen? Hi. Want wat boeit het eigenlijk dat we weten hoe de mensen vroeger aten? Waarom wordt er nog steeds geld gestoken in het restaureren van oude schilderijen? Oké, dit is wel heel cool. En wat boeit het überhaupt dat er musea bestaan? Dat gaan we elke week samen uitzoeken. We gaan op gesprek met de experts, kijken op verschillende locaties, maar ik heb ook jullie hulp nodig. Vergeet deze video niet alvast een duimpje omhoog te geven. En heb jij nou ook zoiets waarvan je denkt, ja, boeien? Laat het dan hieronder achter in de comments. En misschien ga ik het wel voor je uitzoeken. Vergeet niet te abonneren op het kanaal van het Limburgs Museum. En dan zie ik je volgende keer heel graag weer terug bij Boeien. Doei!